je gauw naar dit verhaal. Een spin in een hoes. Wat mij. Tomke en Romke ken het net naar boetenta. Het regent en het waait heel hut. Cornelia zit achter haar laptop. Dot een grauwe mig boppen haar hollen. Wat mij. Zak ik net werkje. Nee, net op mijn noos zitten gaan. Cornelia wil de mig pakken, maar de mig vlucht gauw omheen. Giet het weer bij haar eer. Zal ik die mig eens even voortjaaien, Cornelia? Toe, mig. Hup, kss, kss. Naar boetenta. Nee, let maar, Tomke. Hij zit nou op het plafond. Nou, ik ga eerst simmer een werkje hier. Ik ga lekker op een bank lezen. Je mag zelfs wel drinken pakken. Cornelia leidt op een bank. Even letter gaat het van... Wat is Cornelia, een sliepkop? Ze liek het vol een bargje. Zullen we wat drinken nemen, Romke? Katoost. Oké. Tomke gaat naar de keuken. Hij doet het door van de kast diepen om 2 bekers te pakken. Maar wat is dat nou? Er zit wat in de kast. Het is zwart en het had een hele protte poortjes. Romke, kom gauw. Er hing het een zwart beest in de kast onder planken. Die wierde juist nog net. Dat is een spin, Tomke. Sst. Cornelia sliept nog. Een hele grote spin. En, Tomke, spinnen eten miggen. Ik weet wat. Die spin, die kan de mig van Cornelia vangen. Verrassing. Ja! Romke en Tomke drinken gauw de ranja op. Tot Cornelia in de kamer. De mig zit nou op de voet van Cornelia. Hoe zullen we de spin vangen, Tomke? Oh, ik weet al wat. In een glazen potje. Tomke rent naar de garage. Hij pakt een leeg jampotje van de planken. Zo. Dan rennen ze weer om naar de spin. Kom maar in het potje, spin. Dan kerst mooi de mig van Cornelia vangen. Oh, wat had die spin een protte pootjes. Ik heb een fjouwer. En die spin die had volle meer. Tja, 1, 2, 3, 4. Jee, het binnen wel 8. 8 kriebelpoortjes. Dat is... Nou, dat is wel haast 2 handen vol. Tomke houdt het potje onder de spin. Voorzichtig jouwt Romke de spin een truwke. Vloep. Ja. De spin valt in het potje. Ja! Sst. Cornelia sliept nog. Heel stil sloepen Romke en Tomke naar de bank. De mig vlucht omheen. Tomke houdt het potje op een kop. Ploep. De spin valt op de buik van Cornelia. Doe maar, spin. Maar gauw mee gevangen. Romke, het regent niet meer. Zullen we in de tuin watchen? Romke en Tomke gaan naar boetenta. De spin begint te rennen. Oer de buik van Cornelia. Hij klimt oer een arm en oer haar schouders, zo oer het kin op haar noos. Tot Cornelia. Tomke en Romke loeren terug het ruut. Tomke, sjoch. De spin klimt op een noos van Cornelia. Ja.
Kriebel, kriebel, kriebel doggen de 8 poortjes van de spin op Cornelia haar noos. Wat zit er op mijn neus? Wat is dat? Een spin! Er zit een spin op mijn neus! Voetspin! Cornelia shit van de bank. Ze slaat met de voorpoorten en draaft naar boeten. De spin zit nog heel tijd op haar noos. Oh, Tomke, Romke, help! Een spin op mijn neus! Nou, hij doet niet, ja, Cornelia. Spin binnen leef. Oh, hij valt in het gas. Zit die spin echt net meer op mijn neus? Nee, echt net. Echt net. Nou, ik begrijp er niet van. Hoe komt die spin nou op mijn neus? Of vindt jij er soms meer van? Romke en Tomke krijgen een rode kleur. Wij wonen die verrassen, Cornelia. Nou, mooie verrassing, hè? Zo die spin, die koer dan die vervelende mig voor die vangen. Ja, spin met de migjes vangen, ja. Ja, Maar geen kangeroe. nee. En de mig, die is gauw naar boetenvlein. Want hij is bang voor spin. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.